Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio. Samen zijn we Gebroeders Wolf. Je weet het. Je kijkt vandaag naar de 4e aflevering. 4e alweer man. Met Eldrik Gijsberta. En wij zitten vandaag bij de Naira's Grill. En dat is niet zomaar. In de interview zal je erachter komen waarom we vandaag hier zitten. Is goed. Wij gaan eten. Veel kijkplezier. Eldrik, ten eerste, thanks dat je wou instappen bij ons. Maar sowieso man, boys. Alleen maar liefde. Thanks hè. Ja, man, geen dank. Jullie ook bedankt. Gaan we rijden. Gezellig man. We gaan ervoor man. Heb je er zin in? Ja, tuurlijk, sowieso. Ja? Sterk, Ik sterk. ben sowieso een enthousiast mannetje. Dat weet ik zeker van mij. Een beetje hyper. Ja, hyper. Ik ben gewoon best. Ik ben wel veel rustiger geworden de afgelopen jaren. Ja? Maar ik ben wel altijd wel een vrolijk, enthousiast persoon. Voor de mensen die jou op dit moment niet kennen of nog niet kennen. Eldrik Gijsberta, wie is dat? Eldrik Gijsberta. Een jongen die is geboren op de Nederlandse Antillen. Ja. Ter Willemstad. Ja. 1986. Dus jullie kunnen zelf wel rekenen. Ja. Ik zeg het niet graag. Ja, zo naar. Ja, sowieso zeer. Nee, maar ik ben een jonge man. Ik ben best wel. Ik ben een gevoelsmens, dat is Eldrik, snap je? En ik ben iemand die altijd gewoon gaat voor wat ik wil, snap je? Ja. En ik heb niks te maken met niemand zijn mening. En dat weten de meeste mensen wel. Ik denk dat ik daar best wel onbekend sta. Snap je? Dus ja. Je doet gewoon het liefst wat je zelf wilt en waar je in gelooft, dan laten we het zo zeggen. ja, zeer zeker. Ik bedoel van, niemand anders gaat voor je doen, snap je? Klopt. En naar andere mensen luisteren is altijd een goed ding, snap je? Ja. Adviezen nemen, maar uiteindelijk moet je wel doen wat je zelf wil, snap je? Klopt, ja. Dus dat is gewoon wat ik doe, man. Oké. Wat heeft jou gevormd tot nu toe dan? De persoon gemaakt wie je vandaag bent? Vandaag, wat mij heeft gevormd, ik denk toch wel een beetje, ja, gewoon een beetje alles om me heen, man. Je weet toch, in de afgelopen jaren zijn er best wel veel dingen gebeurd om me heen. Je weet toch, met mijzelf ook. Ik ben het dansen natuurlijk, wat de meeste mensen wel weten, van Zeuting en dergelijke. Daar sta je ook meer onbekend. Ja, daar sta ik ook onbekend. Zodoende, ik ben geopereerd aan mijn rug. Dus ja, zodoende eigenlijk, snap je, na heel die situatie ben ik eigenlijk gaan nadenken wat wil ik doen en dergelijke dingen. En ja, ik denk dat die situatie en ook dat mijn vader is overleden, die twee samen, dat mij het meest hebben gevormd. En sowieso nog twee andere dingen, maar daar kan ik niet over praten op camera, snap je? Maar met alle respect. Dat zijn recente dingen waar je het over... Nee, totaal niet. Mijn operatie is wel gewoon recent natuurlijk. Ja. Dat is nu 1,5 jaar verder. Je weet, het gaat gewoon goed met mij, God is groot. Ja. Maar de andere dingen zijn van jaren daarvoor, snap je? Oké. Dus dat speelt wel mee allemaal natuurlijk. Maar blijf je achtervolgen? Achtervolgen niet, want weet je wat het is? Als ik het me laat achtervolgen, dan kan ik me niet ontwikkelen. Snap je? Klopt. Als jij je bezighoudt met hetgene wat jou dwars zit in het leven, snap je? En je blijft daarmee bezig zijn de hele tijd, daarna ga je blijven haken, snap je? En dat is niet in de positie waar ik wil komen. Je blijft in het verleden. Ja, snap je? En dat wil ik totaal niet, snap je? Ik ben ook heel erg ontwikkeld als persoon. Ik ben heel erg gegroeid als persoon, snap je? En dat komt gewoon omdat ik positieve mindset heb en door ben gaan, snap je? Maar dat is niet altijd zo geweest. Dus. Wat is met je rug gebeurd? Komt dat door het dansen of heeft dat een andere reden? Ja, kijk, weet je, ik ga jullie eerlijk gewoon zeggen, ik weet het eigenlijk niet, weet je. Rare standje? Nee, maar in bed ben ik altijd fit, hallo, gas, verder, nee, maar even kijken, ik denk dat het heeft te maken met, kijk, ja, ik dans veel, ik train ook veel, maar ik durf niet te zeggen... Een combinatie misschien? Ja, misschien een combinatie, ik durf niet de oorzaak te zeggen. Opeens op een dag, ik stond op en ik had last van mijn rug, niet te zwaar of zo, zodoende, ik bleef gewoon mijn dingen doen, altijd gedaan en tijdens de opnames van de film Onze Jongens, waar ik in zit, trouwens ga ook deel 2 checken mensen, je weet toch, SON. Eigenlijk toen ben ik tijdens het trainen,
het ging weer goed met mijn lichaam, lekker. En toen dacht ik, weet je wat, ik ga een onderrugoefening doen. Ja. Die ik lang niet meer heb gedaan. Want dat je weet toch, als je traint moet je heel je lichaam trainen. Ja. Dat maakt compleet, snap je? Op de spier. Ja toch, maar ik had het zo lang niet gedaan omdat ik bang was voor mijn rug. Had met dat te maken. Ja. Zo toen dacht ik, weet je wat, laat me het doen. En toen schoot het er weer in, man, bro. Dus zodoende eigenlijk, toen heb ik zeker, ik zweer dat je, onze jongens nu bijna 2 jaar geleden. Dus dat ik in die bioscoopfilm heb gespeeld, in de zomer. Ik heb bijna een hele zomer, een jaar lang, ongeveer bijna gewoon alleen binnen gezeten, stressen. Rolstoel? Huh? Rolstoel. Nee, dat geëens, maar gewoon pijn, door de pijn, snap je? Ik zat gewoon thuis, ik kon nergens naartoe, ik ging nergens naartoe, niet meer chillen, niet meer feesten, geen festivals meer, depressief, thuis zitten, denken heel de dag, denken shit, ik ben danser, wat ga ik nu met mijn leven doen? Je weet toch zulke dingen, man. Hoe heb je jezelf herpakt? Nou, dat is gebeurd. Ik ging gewoon denken en ik ben best wel een, iemand, ik hou best wel van muziek en alles voor mij. En toen dacht ik op een gegeven moment van, weet je wat ik ga doen? Ik ga gewoon mijn dansen met muziek combineren. Ja. Dus, snap je? En zodoende heb ik dat gewoon gedaan. En nu ben ik gewoon, ik zit heel veel in de studio, ik ben druk bezig. Ik heb 3 clips al gedropt om te kijken hoe dat op het publiek slaat en dergelijke dingen. Dat is volgens mij binnen 10 maanden tijd. Ja, klopt. Ja. Heb ik 3 clips gedropt. Zodoende kijk ik het op de mensen werken en dergelijke dingen. En nu dat ik het ook langer doe, begin ik het game ook beter te snappen. Ja. Dus ik heb veel in de studio gezeten, ontwikkeling. Dus ik heb veel muziek wat ook eraan komt, mensen. Dus en zodoende ben ik gefocust op dat, man. Ja, okay. Ik hoor heel veel dingen, sorry man. Ja, ik hoor heel veel dingen. Maar ik wil eigenlijk eerst weten wat jou eigenlijk een Antilliaan maakt. Hij lacht nog uit. Ben je lui? Nee, ik lach hier niet uit, maar ik ben gewoon bang om dit te zeggen. Weet je? En ik denk, je weet toch om respect te houden voor alle ouders. Kom je zeg maar, dit game is strong. Nee, dat is sowieso een bureau. Jezus. De Antillianen vragen zeggen. Kijk, je weet toch. Ik ben. Ja, dat. In ieder geval, wat mij nog meer Antilliaan maakt naast dat, is gewoon, ik denk best wel, ik ben een mannetje, mijn eer, je weet toch, mijn eer. De Antillianen hebben dat heel erg snel, snap je? Ik hou niet van dat mensen mij belachelijk maken en dergelijke dingen. En ik denk ook wel dat ik het korte lontje kant van hun ook zeker heb. Ja. En ook dat gedeelte van opkomen voor de Antillianen, dat heb ik zeker ook. Snap je wat ik bedoel? Ik denk dat je daarom ook meedoet met zo'n project. Ja, zeker. Nee, sowieso. Kijk, ik ben, mensen die mij kennen, ik ben wel altijd iemand geweest die altijd heb geprobeerd om Antillianen goed voor de mensen eruit te laten komen. In de zin van, ik ben zelf Antilliaan. Dus je weet toch, kijk wat wij doen, snap je? En buiten mij zijn er nog veel meer, snap ik bedoel? Je hebt een Jandino, je hebt een Hef, je hebt een noem maar op, snap ik bedoel? Je hebt veel mensen, snap ik bedoel? Dus, maar ik dacht van, weet je, uitkomen van Antillianen is altijd een goed ding, snap je? Omdat ze meestal negatief over ons denken. Klopt. Omdat, de dingen die we hebben gedaan, die we doen, weet je. Maar, je weet toch, zo zijn alle mensen, dat begrijp je veel mensen niet, snap je? En die ding is gewoon, je weet toch, door dat, je weet toch, worden wij gewoon over één kamp geschoren heel vaak, snap je? En ik wil niet bij die groep horen, je weet toch, die dat accepteert. Klopt. Snap je? En dat over ons heen laat komen en de vrede mee, snap je? Ik wil niet bij die gedeelte van de mensen horen. Snap je? Ik hoor bij de gedeelte van de mensen, ik trek mijn mond open. Snap je? Ik ben een Antilliaan, ik ben intelligent genoeg. Je weet toch, niemand kan mij niks komen vertellen, snap je? Maar ABN is goed, snap je? Je weet toch, ik ken mijn rechten, noem maar op, snap ik bedoel? En je weet toch, ik heb mezelf gewoon geschoold. Waarom, snap je? Omdat ik ze wil laten zien, wij Antilliaans zijn ver van dom, snap je? Zo zijn er veel meer, snap je? Ja. Dus zodoende, snap je? Dat is gewoon waar ik altijd voor zal staan. Ik ben trots op om Antilliaan te zijn, snap je? Dat zeker. Als je één goede eigenschap van jou, een Antilliaanse eigenschap van jou kan opnoemen, wat is dat? Wat zou dat zijn? Eerlijk? Ja. Humble. Kom ik hoor, je weet toch. Ja, je weet toch. Misschien gaan die boys het, je weet toch, vertalen voor jullie. Ik weet niet, maar je weet toch, om respect te houden. Het komt ondertiteling. Ja toch, maar ik moet eerlijk met jullie gewoon zijn, snap je? En je slechte eigenschap? Dat ik best wel een kort lontje heb, snap je? Ja. Ik kan heel snel, snap je, op dingen reageren. Dus jij bent die Antilliaan. Vroeger hoorde ik altijd toen ik klein was, als je naar haar uitgaat, iemand op je teen trapt, gelijk Antilliaan, pistool, boom. Als je geen sorry zegt. Eigenlijk die karakter had ik. No man, was je weet toch? Die karakter had ik best wel, snap je? Maar naast dat was ik best wel altijd ook een vrolijke jongen dan. Dat weten mensen wel, maar ik heb ook wel heel snel een kort lontje gehad, snap je? Dat heeft te maken, denk ik, ik ben een gevoelsmens. Misschien omdat ik vis ben, ik weet niet wat dat is, snap je? Maar in de afgelopen jaren
ben ik heel erg gegroeid en dat heb ik heel goed onder controle, dus ik ben heel erg trots op mezelf, snap je? Maar dit zijn geen tijd om problemen te maken met mensen en dergelijke dingen, snap je? Ja, klopt. Dus, klopt. 2019! Ja man, 2019 is Sparen man. Hoe lang geleden ben je naar Curaçao geweest? Bro, zo. Dus je bent al een Nederlander hoor ik. Ja man, dus kijk sowieso als ik Antilliaans praat, weet je, dan hoor je ook gewoon van deze nigger, deze man moet snel naar Curaçao gaan. Je weet toch gewoon een pak slaag krijgen van zijn oma, zodat hij weer normaal gaat praten als een Antilliaan. Ja toch, want ik praat nu als Aruban Antilliaans. Ja eerlijk, je weet toch, en daar is niks ergs aan. Je weet toch, er zijn alle Arubanen, Borneanen, je weet toch, al voor jullie allemaal zijn één. Maar doordat ik van kaas ben, snap je, je weet Arubanen hebben die een beetje zingerig, dus... Dus soms, je weet toch, automatisch, snap je, als ik er niet op let, snap je, dan ga ik dat ook doen, snap je? Ja. Dus ik ben, je weet toch, best wel verkaasd in dat gedeelte, man. Oké. Heb je Nederlandse eigenschappen? 6 uur eten of zo? Nee, man. Nee, zeg ik eerlijk. In de zin van, nee, niet dat het erg is. Ik bedoel, van we wonen in Nederland, Nederland is een slecht land, snap je wat ik bedoel? En ja, toch, het is leuk hier wonen. Maar Nederlandse eigenschappen, echt van 6 uur prakkie en die dingen, nee, dat hebben wij niet. Zoals douchen in de avond, in de ochtend niet douchen. Nog als ik gewoon je voor maken. Bang serieus. Nee, wij doen het, je weet toch, maar nee, zonder dolle. Nee, ik heb dat niet echt. Maar ik ben wel echt, ik heb echt Antilliaanse opvoeding wel gehad. Vergis je niet, palifoentje toekom hier man. Afa, toeko, je weet toch? Je ouders zijn die hier geboren of? Nee, mijn ouders zijn sowieso op Curaçao geboren. Allebei sowieso. Oké. Dus dan weet je het wel. Je had het net over de verlies van je vader. Ja man. Dat heeft een rol in jouw leven gespeeld? Ja, zeker wel. Ik denk, kijk, in de periode dat mijn vader overleden kwam, toch had ik ook een situatie met... Hoe oud was je toen? Sorry dat ik je onderbreek. Dat is nu 6 jaar geleden. Snap je? 6 jaar geleden, dus we mogen wel rekenen. Ja. Snap je? Maar 7 jaar geleden zelfs. Dus we mogen wel rekenen. Ja. Sorry man papa, sorry, Stim Abut. Dat is elkaar, ik kon meteen niet trekken. Nee, 7 jaar geleden. 7 jaar geleden, je weet toch? Maar en kijk, dat is een hele heftige periode voor mij geweest. Je weet toch, ik ging met de moeder van mijn kids, je weet toch, wij gingen uit elkaar, snap je? Om die situatie, veel situaties ook afgespeeld, snap ik bedoel? Ik heb die periode, je weet toch, ik leefde gewoon op straat letterlijk, ik zweer het, je weet toch? Gewoon op straat leven, van hier naar daar, je weet toch, van chick naar chick, je weet toch, zo ik ben gewoon real, je weet toch? Dakloos gewoon, dat bedoel je? Ja, gewoon dakloos, gewoon letterlijk dakloos, snap je? Kijk, en weet je wat die ding is? Ik heb, je toch, sowieso, je toch, voordat mensen denken, ja, mijn mensen staan niet klaar voor mij, dat is niet het geval. Het was meer het geval van, je wil mensen zulke dingen niet laten weten, snap je? Het is schaamte gewoon, snap je wat ik bedoel? Ik ooit bij Gwyn's, Graan die taam, maar minuut dat ziet niet meer, je weet toch, douche, snap je wat ik bedoel? Dus mensen zagen mij elke dag gewoon chillen, lachen, dit, dat, maar ze wisten niet, elke dag zat ik met stress, want ik werkte de tijd ook bij Okium, met zijn schoenenzaak, sowieso echt zo naar Okium, je weet toch? De tijd dat ik daar werkte, snap je, dus vanuit daar moest ik denken, oké, naar welke chick ga ik nu? Je weet toch gewoon letterlijk zo van, oké, ga ik bij haar slapen? Ga ik bij haar slapen? Of ga ik bij die man die slapen, snap je? Of snap je, zo ging dat elke dag, snap je? Dus dat is wel een paar periode geweest, snap je wat ik bedoel? Ook ruzie met mijn moeder die tijd, snap je? In de zin van, mijn vader overleden is alles omheen, veel stress, snap je? Wat je nou uit, snap je? En ik denk mijn moeder het ook niet kwalijk, snap je? Ze is opeens haar man kwijt, dus ze krijgt opeens, je weet toch, soms krijgt ze buien, snap je? Doordat, ik kreeg ook buien, doordat, snap je? Want ik was heel erg gehecht aan mijn vader, wel mijn moeder ook, snap je? We waren altijd samen gezin. Dus door dat, snap je, is je weet toch, veel hectiek was daar om mij heen, snap je? Dus zodoende, ja, weet je broer, ja, moet ik het zeggen man, het was gewoon, ja, ik ben echt door een fokkelperiode gegaan gewoon, maar ik bleef wel gewoon positief en ja, je weet toch, en ja, dat heeft uiteindelijk wel geholpen, maar het heeft wel zware effect op mij gehad. Ja. En op welk moment in je leven besefte je van, hey, ik kan dit mijn leven niet laten bepalen? Dat je die switch omdraaide? Die switch was gekomen, ik had mijn dochtertje al een tijdje niet gezien, door die situatie ook. En even kijken, eigenlijk toen de moeder van mijn dochtertje, die is best wel gewoon direct, een hele goede vrouw, echt waar. Ik bedoel, met goed hart, goede intenties altijd. Ik vind dit dope om te horen. Oh, thanks, trouwens, wat je zegt. Er zijn weinig ouders die
niet meer met elkaar zijn, neem ik aan. Ja. En toch props aan elkaar geven. Nee, Snap je? kijk. Dit is dope om te horen. Ja. Baby mama bitch noemen en zo. Nee, kijk, weet je wat is? Tuurlijk, kijk, weet je wat is? Die situatie kan ik niet in details over praten, maar ik heb ook mijn periodes gehad dat ik zeg, fuck die baby moms en dergelijke. Nee, maar dat je me durft te uiten, dat vind ik dope. Ja, nee, tuurlijk, normaal, je weet toch, SO naar je toch, naar de moeder van mijn dochtertje sowieso. Ja, bijna een naam noemen daar. Ja, ja, maar SO naar, maar ze is een goede vrouw, snap ik bedoel. En ja, ze heeft altijd goede intenties gehad, weet je, voor mij en die kleine, snap je? En de moeder van mijn dochtertje ook, is gewoon een topmeid, snap je? Ik kan daar niks slechts over zeggen, snap ik bedoel? De situatie die jij hebt afgespeeld toen destijds komt gewoon door mezelf, snap ik bedoel? Ja. Gewoon roekeloosheid en dergelijke dingen. Maar zij heeft mij gewoon, je weet, mijn moeder ook een bericht gestuurd van, ja, je weet toch, mijn dochtertje wil mij wel graag zien, snap je? Maar ik haar ook, maar ik was zo ver met mijn hoofd en eigenlijk dat moment had ik zoiets van, ja, weet je, ik moet gewoon normaal gaan doen, snap je? Ik kan niet zo zijn, ik heb kids, dergelijke dingen, snap je? Dus zodoende, dat is wel eigenlijk mijn boost geweest. Maar je zegt, je was depressief geweest, ja. Stressperiode gehad, ja. om het zo te noemen, dat je je dochter niet meer wilde zien of kon zien? Nee, ik wil mijn kids altijd zien, man, broer, je weet toch, mijn kids zien. Maar je nam afstand of? Nee, ik nam niet afstand, het was meer omdat ik op straat dwaalde overal, snap je? Dus elke keer wanneer mijn dochter wat dan ook bij mij moest komen, was het zo van, ja, ik kan niet, je weet toch, moest ik was verzinnen, want ik moet snap je, omdat eigenlijk heb ik geen plek om aan te laten komen bij mij, snap je, broer? Ja, ik wilde eigenlijk vragen van, zou het niet juist beter zijn dat zij jou die motivatie geeft van, hé, je moet doorgaan, man. Ja. Dit doen voor haar doen, man. Klopt, maar dat was ook de motivatiepunt, maar in die periode denk ik gewoon dat al die hectiek om me heen, snap je, ik was meer bezig met hoe de fuck, wat ga ik doen met mijn leven, snap je, wat moet ik doen? Ik was gewoon echt bezig met, je weet toch van, wat moet ik doen met mijn leven, gewoon letterlijk, ik was alles gewoon kwijt, ik was roekeloze dingen aan het doen, slechte dingen, zo ik bedoel. Dus zodoende, na dat bericht, snap je, had mijn moeder mij ook gesproken en dat heeft mij gewoon, dat is de motivatiepunt geweest. En precies wat jij zegt, eigenlijk had ik ook eerder al moeten denken van, hé luister, ik heb een kind, weet je, ik kan niet, maar dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Zoals wij mensen soms adviezen geven van, hé bro, je moet dit doen, je dat doen, dan zo. Wij zijn er al doorheen gegaan, maar als die persoon daar nooit doorheen is gegaan of wat dan ook, dan is het lastig, snap je? Ja. Je weet toch, het staat uit, maar de uitvoering qua gevoel is lastig, man. Dus zodoende. Ja, man. Nee, is goed, man. Ja, om even te beginnen over je carrière eigenlijk, wat jou al bezighoudt in ieder geval. Mijn carrière? Nou, 10 jaar geleden, So You Think You Can Dance? Ja, man. 10 jaar of zoiets? 9 jaar geleden. 9 jaar, ja. 9 jaar geleden. Ja. En, ja, toen kwam Elduk bij So You Think You Can Dance, man. Je weet toch goed, wat toen ik kwam was braaf. Wat gebeurde toen allemaal? Of tijdens? Naast So You Think You Can Dance? Naast So You Think You Can Dance, dat was wel leuk, weet je. Kijk, sowieso, door dat heb ik veel opdrachten ook gekregen. Ik heb ook veel gedaan door dat, uiteindelijk. We zijn dan ook op tour geweest met So You Think You Can Dance. Theatertour door heel Nederland en bepaalde gedeeltes van België hebben we gedaan. Dat was leuk, dat was geweldig gewoon. Daarna ben ik opdrachten gaan blijven doen. Maar daarna, wat er voor mijn gevoel is gebeurd, is omdat ik ook volwassener werd en dergelijke dingen. Kijk, gewoon steeds, ik begon dingen te zien, snap je wat ik bedoel? En ik ben iemand, kijk luister, ik ga in niemand zijn billen, zijn tjan voor niks. Ja? Daarom ben ik ook een Antilliaan. Ik begon te zien, die scene, dat was een beetje in elkaars billen gaan om opdrachten te krijgen. Je moet lief zijn. Nee bro, dan hoef ik die opdrachten niet. Hou jullie opdrachten. Snap ik bedoel? Als ik jou niet mag, mag ik jou niet. Klaar. Snap ik bedoel? En omgekeerd ook. Maar ik vind dat niet erg, snap ik bedoel? Maar ik merkte wel, doordat ik gewoon zei wat ik moet zeggen, gewoon wat 9 van de 10 van die boelers niet durven te zeggen. Dat er een paar deuren dicht gingen. Snap je? Ja, die deuren gingen gewoon dicht omdat ik gewoon straight was, gewoon direct. Snap je wat ik bedoel? En ik merkte het ook om me heen gewoon, snap ik bedoel? En dat ding was van, op een gegeven moment broer, je weet toch, ik had zoiets van, ik vond het geen erg, weet je toch? Gewoon straight, weet je waarom? Omdat ik hou van wat ik doe. Snap je? Ik heb het niet gedaan om dat te doen. Je weet toch, ik kon er ook van leven en alles, snap ik bedoel? Je weet dan, als ik voor mijn operatie was ik ook gewoon, ik had mijn dansschool, dat ging gewoon lekker. Ik leefde er gewoon van, dus dat is niet de issue, snap je? Maar het was meer van, je weet toch, in die scene, ik wou gewoon niet meer in die scene zijn, snap je? In de scene zelf. Ik dacht zo, weet je wat, deze mensen allemaal fake. Ik wil niet met zulke mensen om me heen. Snap je wat ik bedoel? Ook bijvoorbeeld, kijk, toen ik in die scene kwam,
bepaalde mensen zeggen tegen mij, ja, je bent nu best wel bekend, dus je moet afstand van bepaalde mensen om je heen gaan nemen. Kijk bro, zulke dingen zeg ik nu ook gewoon like, voor mensen die me ooit willen boeken, wat dan ook, never. Snap ik bedoel? Die mensen zijn loyaal naar mij geweest, snap je? Dat zijn mijn mensen, snap ik bedoel? Al zijn het boeven, dieven, moordenaars, het maakt niet uit, snap je? Dat zijn mijn mensen, snap ik bedoel? Die mensen hebben mij gesteund al die tijd, snap ik bedoel? Al die mensen die mij toen advies begonnen te geven toen ik bekend was, die hebben nooit geen shit voor mij gedaan tot de dag van vandaag. Alleen maar bla bla bla. Snap je? Dat is heel die situatie, snap je? En doordat ik dat zag, snap je, gewoon mijn ding deed, wat dan ook. En je weet toch, die adviezen niet opvolgde, zag ik ook dat gewoon deuren voor mij dicht is, snap je? Maar ik ben man, ik heb dat gewoon geaccepteerd, snap je? Ik heb het gewoon geaccepteerd hoe het is, snap je? Ik ben mijn eigen ding gaan doen, ik had mijn dansschool, dat ging gewoon lekker, snap ik bedoel? Daarna kwam een periode van dat ik in de film ging spelen en dergelijke. En in die periode begon ik al met mijn hoofd al te denken aan muziek. Daar is mijn operatie gekomen, dus zodoende, snap je? Goed, ik ga een slokje nemen, maar ik hoor heel veel frustratie. Ja, nee, geen meer gefrustreerd broer, maar ik zeg gewoon dingen hoe het is, snap je? En het mag gewoon gezegd worden als anderen niet willen of durven te zeggen, snap je? Bedoel, ik zeg ook niks verkeerds broer. Maar je hebt geen goede recensie dus voor dansen? Wat zou je denken? Oh, jawel, kijk, luister, kijk, ik zeg als ik mij... Je weet toch, ik kan jou gewoon echt mijn mail opengooien, zometeen kan je zelf zien. Totdat vandaag mensen vragen mij nog steeds om les te komen geven bij dansschool en alles. Dus daar ligt het niet aan, snap ik bedoel? Want zoiets heeft mij echt wel geholpen om de bekendheid te krijgen, zodat ik kon gaan werken, snap je? Dus dat was het niet. Ook al kon ik daarop, gingen de deuren dicht, alle dansscholen boekten mij voor workshop, wat dan ook, snap je? Dus daar lag het niet aan, snap je? Maar in de zin van, ja... Hoe ik het zei, ik wou niet gewoon niet zien zijn, snap je? Ik kom uit een omgeving, misschien klinkt dit gek, voor andere mensen om te horen, maar ik kom echt uit een omgeving waar we niks hebben, snap je? Waar we vechten voor wat we willen, snap je wat ik bedoel? En we grinden echt, snap je wat ik bedoel? En kijk mensen, grinden is niet alleen hosselen, stelen en al die dingen. Nee, grinden is gewoon vechten voor je droom, snap je? Simpel, of je nou 9 tot 5 hebt, wat dat ook, maakt niet uit, snap je? De grind gewoon, snap je? Dus... Ik heb gesproken man mensen, ja, maar dus de grind is gewoon... Je weet toch, dus wanneer je op de grind bent, sinds klein of wat dan een manier, en je komt uit een omgeving, snap je, waar mensen, waar je hebt wij alle drie bijvoorbeeld, we hebben niks sinds klein, we grinden, jij bent nu een moordenaar, jij bent een dief, maar jullie zijn altijd loyaal naar mij geweest. Nu omdat ik bekend ben, moet ik jullie laten vallen? Broer, de mensen die dat doen, dus veel mensen zijn zo, maar die mensen die dat doen, snap je, dat zijn geen echte personen, die zijn niet real, snap ik bedoel? Snap je? Ik heb liever gewoon mijn loyale mensen om mij heen en wat dan ook dan dat ik rijk word. Nou kijk, luister mensen, ik ga jullie wat leren. Geld, je weet toch, geld is, je weet toch, het is papieren. Jullie vergeten dat, je kan er alles mee doen, het is lekker, leuk, maar geloof mij, de steun van mensen, dat is iets zeldzaams. Snap je wat ik bedoel? Never zou ik dat doen, never, nee man, ik zweer het je, echt niet. Duidelijk. Echt. Goeie boodschap. Als je morgen opstaat, als het jouw dag eruit, wat ga je doen? Wat doe je dagelijks? Ik heb zo'n gevoel dat je het mij steeds uitlacht, man. Nee, totaal, nee, nooit, never man. Ik lach je toe juist, snap je wat ik bedoel? Hoe is dat die moment van even lachen en dan echt gaan nadenken? Ja, precies, ik moet even, ik doe gewoon wat ik moet doen, snap je? Ik ben ook gewoon werkzaam tegenwoordig, snap je? Ik bedoel, ik werk gewoon in logistiek in de haven, snap je? Even kijken, ja, ik doe gewoon wat ik moet doen, ik zit veel in de studio, ik ben met mijn mensen gewoon. Je rappen? Ja man, heel veel. Tegenwoordig ben ik dat ook een beetje aan het trainen, ja. Zingen? Ja, met horen dan? Even zeker? Nee, maar zo zelfverzekerd ben ik toch niet verder vanzelf. Oké, rappen dan? Ik gooi je ouder, ja? Oké. Ja, wat voor onderwerp willen jullie? Je weet man, in het Antilliaans wel hè? Nee, kijk, nu kijk je. Zelf zingen. Die van Boovie Travel gehad toch? Ja. Ik heb nog niks in het Antilliaans geschreven echt. Ik heb gewoon een beetje in het Nederlands. Maar zou je dat kunnen, denk je? Wat dan? In het Antilliaans? Ja, sowieso wel. Kijk, luister, ik heb al 2 dingen wel opgenomen, zou ik bedoel? In het Antilliaans. Ja? Ja, zeker, maar ik ben wel kritisch en ik zeg nee Eldrik, nog niet, snap je? Dus, maar ik wil me sowieso wel op daar gaan focussen, zou ik bedoel? Ik zit ook veel in de studio, dus dat komt sowieso wel goed. Ga je freestylen of? Nee, freestylen, nee, maar kijk, als danser ben ik een boze freestyler. Met rappen kan ik ook wel freestylen, ik lieg eigenlijk, maar dat is meer wanneer ik stoned ben en in die vibe zit. Ik ben niet een guy die op command kan freestylen. Wanneer ik in de auto zit en we beginnen, snap je opeens, je begint. Ik begin gewoon, snap je, dan ga je door en soms kan ik doorgaan, soms choke ik binnen na 2 zinnen, snap ik bedoel. Soms ga ik uit de maat na 3 zinnen, snap je, dat hoort erbij. De camera is van jou. Ja man, ik weet het sowieso meteen. Wacht, ik ben van het denken. Wacht, laat me scrollen even. Wacht. Veel stress. Op die pressure die van mij. Ja, toch.
steeds. We zoeken een wees, zoek je geen probleem, die mannen zijn heet. Ze willen nog steeds, we zoeken een chase en nu op een feest, maar er wordt gefeest, Wat de domme moet doen, ik moet er voor doen. Of je weer in de studio, ongeliefde door ik moet doen. Op een dag ben ik net, maar niet te stuk op kid. Elke ding doet zijn eigen ding, maar zo gewoon dat je wint. Ik ben nog steeds, jongens geen mee. Dat was een liedje, maar zij dat was zee. Was er een schubben en dat zo'n zee. Ik ken me van dansen, ik ben fenomeen. Dansen en rappen, ik ben geupgrade. Ik ga niet op date, tenzij ik weet dat je slijst en je eet. Ik heb geen tijd voor geen band zonder fit. Ik voel me fit, dus ik zoek ben er fit. Voel me een ster, dus ik heb ook een wish. Ik ben mijn broeders en hun naam is Deer. Weet je de best, maar voorlopig ben ik. Ik ben met dochter, dan zijn met de shit. Wat heb je nodig, het wordt zo gefixt. Moet me niet maken, ik heb ook een rest. Deze kant, wat brengt me dat door? Ja, man. Checken. Staat op YouTube? Nee, dit nog niet, man. Dit nog niet. Dit is Ik allemaal. wil dat je nu een datum gooit. Mensen hebben al een visie. Ze hebben een visie gehoord. Ze willen meer. Zo, gaan jullie deze druk op mij zetten? Ze willen meer. Saan, kijk, weet je wat het is? Ik durf echt geen datum te geven. Heel zijn planning in de war. Nee, joh, dat is erg. Ik heb blauw voor jullie. Ik ben echt doof, weet je toch? Maar het is meer van, kijk, omdat mijn eerste 3 nummers wat ik heb gemaakt, je weet toch, dat zijn eigenlijk al oude nummers, snap je? En ik heb de clip daarvan gedropt, dus ik ben nu best wel ontwikkeld. Dus ik ben nu eigenlijk aan het peilen een beetje wat ik wil gaan droppen het eerste. Nee, klinkt dope. Thanks man bro, ik waardeer het. Dankjewel man. Zeker. Wel los man, ik moest even mijn nek voorstellen. Ja, nee, maar die beat pak je ook hè. Dankjewel man bro, dankjewel. Dan ga je met grote namen werken? Nee, eigenlijk ik ben niet echt gefocust op grotere namen of zo. Ik ben gewoon echt mijn ding aan het doen. Je maakt je eigen naam. Ja, kijk, ik zeg je ook eerlijk, als je mij vraagt welke pokoes nu nieuw, ga ik jou gewoon zeg je steeds, ik weet niet. Snap je, niet om het een of ander, maar ik ben gewoon heel erg met mezelf bezig. Snap je, ook voor de ontwikkeling, snap je? Dus, maar ik luister wel gewoon, ik heb Spotify lijst, dus ook in de auto rijd, ik luister gewoon, ik wil voor alles langskomen. Maar ik zou niet weten wat, niet of wat. Je moet wel weten wat voor muziek. Ja, kijk, tuurlijk, kijk, tuurlijk, ik weet wel natuurlijk qua genre alles wat gaande is, dat hoor je sowieso voorbij komen. Ja. Tuurlijk, daarvan ben ik zeker op de hoogte. Maar als je mij zegt, hey, die en die heeft nu pok, of heb je die en die pok al gehoord, ik ga je 9 van 10 keer dan gewoon nee zeggen, snap je? Omdat wanneer ik in de auto zit, ik heb mijn Spotify lijst, ik luister gewoon voor alles, je weet toch? En ik probeer gewoon, ik probeer mezelf ook te onderscheiden een beetje door dat, snap je? Want kijk, we zijn heel snel geneigd wanneer je anderen hoort, om dat je te gaan doen. Juist, snap je wat ik bedoel? Dat doe je onbewust, hè? Doe je dat gewoon, snap je? Dus ook om dat een beetje te ontwijken, man. Omdat toen ik begon, zei mijn mattie, hey, want kijk, toen Moula B nieuw kwam, ik zeg jullie eerlijk, Moula, echt zo naar jou man, je bent een baas. Toen Moula B nieuw was, ik zeg je eerlijk, hem heb ik dood geluisterd. Ja? Wat? Dood. Alles, heel de dag Moula. En toen ik zelf geen rap zei ze, hey, je rap als Moula man. Toen dacht ik, nee, oké, dat is niet de bedoeling, snap je wat ik bedoel? Dus, ja, je moet wel... je wil gewoon, je toch? Teksten. Nee, allemaal teksten. Allemaal pokkers zijn dit. Pokkers zijn ja, kijk hier, allemaal pokkers. Geef me de kracht. Ja, daar staat de clip ook van. Ik heb wel broeders, maar geen vrienden, yo. Ik zit door Gado, ik weet hij ziet me, bro. Geef me de kracht. Ik heb je horen praten over dansen, over rappen, over films. Ja. Ik weet dat je vlog. Ja. Wat kan je niet? Wat kan ik niet? Zwemmen? Jawel, ik ben wel ook. Jullie Lamang met daarom, man. Ik kom van een eiland. Ja, sowieso kan ik zwemmen. Even kijken, wat kan ik echt niet? Ik moet gewoon even eerlijk zijn. Ja, ik weet het al. Je hebt toch die ding van die kids waar ze zo op moeten staan en dan zo met hun heup moeten en dan gaan ze naar voren met die wielen. Hoofdverbod. Of ja, je hebt er tegenwoordig zo'n step. Je weet toch, dan moet je. Ja. Bro. Hoe vaak ben je gevallen? Ja man, ik heb een paar keer geprobeerd, het is niet goed gegaan man, je weet toch? Dus je bent gewoon liegen, door dat ging je rug kapot. Nee. Dat zou schandalig zijn, dat zou heel schandalig zijn. Maar nee, dat is niet het geval. Sterk. Als je op een dag opstaat en je krijgt de keuze om één van je talenten voor de rest van je leven verder uit te voeren. Dus de rest moet je laten liggen. Welke zou het zijn? De rest moet ik laten liggen? Ja. Je mag maar eentje uitvoeren. Ik denk toch dat het dansen gaat worden. Man. Dansen toch? Ja, kijk, ik heb sowieso mijn love voor muziek, ook dat ik ermee bezig ben. Dat is ook nu mijn main focus. Ja. Is gewoon waar ik op ben gefocust. Maar
Ja, kijk, dansen, wanneer je danst, je bent vrij, snap ik bedoel? Wanneer je rapt ook eigenlijk, snap ik bedoel? Ja. Maar dans is echt datgene wat, je weet toch, wat mij heeft gevormd, wat mij heeft gemaakt, wat mij de dingen heeft laten doen in mijn carrière, wat ik heb kunnen doen, snap je? Ja. Dus daar moet ik dankbaar voor zijn, snap je? En ik ben mijn rug ook dankbaar. Maar je weet toch dat ik weer kan dansen, zelfs na mijn operatie, dus Ja, is ja. groot. Dus ik kies voor die, man. Ja, ik kies voor die. Ja. Maar naast dansen, ik heb ook dingen voorbij zien komen in ieder geval. Je hebt net dingen verteld. Ja. Je hebt laatst een reclame gemaakt of is voor Facebook gegooid. Ja. Voor een eetcafetaria, in ieder geval Antilliaanse eten. Ja, ons Ik familiezaak, kan zomaar man. mooi gaan praten, maar gewoon Antilliaanse eten. Ja man, ja, we zijn er man. Hallo, kijk, dat bedoel ik. We zijn aan het ondernemen man, waar praten we over? Snap je, Antillianen kunnen dat ook, ondernemen. Ja, nee, maar ja, klopt. Mijn nicht en mijn neef, die hebben eetzaak ook voor onze familie, snap je? Dus, Ja. zodoende hebben we een familiezaak, snap je? Mijn moeder werkt erin, mijn nicht werkt erin, mijn tantes, weet je? Naida's grill, je weet toch, kom eten. En kijk, ik ga jullie wat zeggen, zonder te bluffen, zonder stoer te doen, ja? Gewoon real. Je krijgt allemaal gratis eten. Nee, Nou, ik heb papier gemaakt. Nee. Ja, je hebt Maar gelijk. kom gewoon een hapje daar doen, jullie gaan zien. We hebben alles daar, alles. Ja. Kijk, er zijn veel Antilliaanse zaken in Rotterdam. Maar kom naar onze zaak en dan gaan jullie zelf zien, de menukaart, hoe breed wij zijn, snap je? Van kreeft tot noem maar op, snap je? Van batidos. Dan snap je wel, waar ga je batidos kopen? Hebben jullie een website? Huh? Ze zijn ermee bezig. Er is wel een Facebook, dat is gewoon Naida's Grill. Zou ik bedoel, er komt ook binnenkort een website. Als je mij op Instagram hebt of dergelijke dingen, dat is gewoon Eldrik Gijsberta. Dan, ik maak zo vaak reclame erover, dus nee toch, neem maar kijkje. En dan, snap je, vind je ook alle nodige informatie. In Hoogvliet zijn jullie de enige, sowieso, toch? Sowieso, ja, sowieso. Voor hun is het makkelijk om te komen. Waarom zou ik de brug, althans helemaal van Zuid of ik van Noord, andere kant van Rotterdam naar Hoogvliet moeten komen om bij jullie te eten? Omdat als jij, want ik neem aan dat jij liever voor de kwaliteit gaat dan de kwantiteit. Tenminste, ik wel, snap je? Ja. Ik ga liever ergens naartoe rijden om goed te eten, dan dat ik hier blijf om slecht te eten. En niet dat ik zeg dat het slecht is, maar snap ik wat ik bedoel? Ja. Snap je? En ik denk, jij toch, onze Sateco Patat, al die dingen, die kunnen zeker wat tippen aan al die mensen. Zeker, je toch, ik zal dat gewoon, ik zet mijn hand in het vuur ervoor. Dus ik zou zeggen, kom een hapje doen, snap ik bedoel? En misschien wanneer je een hapje komt doen, dan ga je zelf proeven, snap je? Onze pasteetjes, die Johnny Cakes, wanneer je die proeft, nou, nota zeta, kokos, check gewoon hoe ze moeten zijn, snap ik bedoel? Ja, ik zei, ja, kom een keer eten, zou ik zeggen, boys. Jullie ook, kom een keer eten. Ik ga dat zeker doen. Zeker. Dan eten jullie wel gratis. Weet toch? Voor mij. Weet toch? Na een sopa staat op jou staan. Weet toch? Nee, Je man. tante boos, maar je maakt je hoofd te zien. Ja, tuurlijk. Nee, maar mijn tante is relaxed, man. Iedereen is opeens gebroeders wolf. Ja, iedereen is hungry. Iedereen komt daar. Zeg door. Rabia. Nou, nog Eldrik heeft mij gestuurd, moest je mij verjagen? Ja, maar midden bij YouTube. Moesten naar een kort. Ja, nee, maar mijn familie is wel relaxed. Waar zie je jezelf over 5 jaar? Over 5 jaar? Nou, dat is best wel grappig, want 5 jaar geleden zag ik mezelf ook ergens en ik ben er niet. Waar zag snap je jezelf 5 jaar geleden? Kijk, 5 jaar geleden, je toch, in mijn hoofd was, dan zou ik nu al, dan zou ik helemaal klaar zijn. Nou, ik bedoel? Met? Maar met het leven gewoon met, je weet toch gewoon, Waar je wou zijn. alles stabiel. Ja. Maar dat is niet zo, snap je wat ik bedoel? Omdat het leven loopt soms anders, heeft kromme wegen, snap je wat ik bedoel? Ja. Snap je? En dat is ook bij mij gebeurd, snap je? Maar waar ik mezelf... Waar hoop je over 5 jaar te staan? Laat me het zo vragen. Juist, kijk, nu zeg je iets goed, snap je? Kijk, want ik wil geen tijd aanbinden, maar kijk, wanneer je jezelf aan de tijd gaat binden met zulke dingen, snap ik bedoel, dan ga je jezelf ook beperken. Klopt. En misschien is dat de reden waarom ik toch niet, snap je? Want nu gaat het heel goed met me. Dus nu gaat het met me zoals ik wou doen, dat wou ik doen, snap je wat ik bedoel? Ja. Dat gaat nu zo, snap je? Dus, waar ik hoop te zijn, ik hoop gewoon echt te zijn met een dikke koophuis, snap je? Waar mijn kinderen, je weet toch, Kaylee, Jane Haydon, Jaroling, en rondrennen en roekeloos doen wat ze willen. Je weet toch? Ik zoek die namen, man, weer. Ja, die man. Antillianen altijd met die gekke namen, man. Ja toch. Kijk, gekke namen, heel snel. Kijk, mijn familie, al zijn neefjes bestaan allemaal uit E. Alles is gelijk. Eldrik, Eldrin, Elgin, Joselgin, niks Eldrik, Joselde, bla bla bla. Snap je? Zo gaat dat door. Maar terug naar die 5 jaar. Ja, dikke koophuis, snap je? Je weet toch? Je weet toch, een dikke auto. Het hoeft niet dik, gewoon een leuke auto voor mezelf, een leuke auto voor mijn vrouwtje als ik die dan heb, snap je? Ja.
snap je, familie moet goed zitten, mijn moeder moet echt goed zitten, snap je wat ik bedoel? En nu, de God is groot, het gaat goed, mijn moeder zit zeker goed, dus ik ben echt blij daarmee, snap je? Maar nog beter moet ze zitten, gewoon, snap je wat ik bedoel? Ik wil mijn broers, mijn zus, iedereen wil ik gewoon goed zien zitten. Toch, niemand moet meer zorg hebben om financiële dingen, snap je wat ik bedoel? En iedereen moet gezond zijn, dat is het belangrijkste, want wat heb je eraan om alles te bereiken en dan ziek te worden, snap je? Ja. En die ding is van, kijk, ik heb dat bij mijn vader zien gebeuren. Mijn vader, een jaar dat hij met pensioen ging, is hij overleden, snap je wat ik bedoel? En ik heb, ja, serieus, en ik heb mezelf gewoon beloofd, je weet toch, en ook gewoon... Sorry man, ja, nee, je hebt heel je leven kapot gewerkt. Bro, snap je wat ik bedoel? En daarvoor bro, ik wil niet, voor jij toch, en kijk, echt, ik wil niet, je toch voor een staat werken of wat dan ook te lang. Kijk, ik heb wel een baan, snap je, maar je weet toch, kijk, ik ben gewoon straight, ik werk 3 maanden stop ik. Gewoon straight, snap je? En dan werk ik weer 3 maanden, snap je? Ik bedoel, waarom? Ik wil gewoon pensioen opbouwen, maar uiteindelijk, snap je, ik ben ook bezig zelf met ondernemen voor bepaalde dingen voor mezelf. Ik wil gewoon voor mezelf wel werken, snap je? Ik wil niet afhankelijk zijn van zulke dingen, snap je? Dat is gewoon fucked up, snap je wat ik bedoel? Je hebt hard gewerkt, je wil je leven, wat dan ook, je gaat met pensioen, snap je? En dan kom je te overleden. En je toch, kijk, je moet voor jezelf gaan nadenken. 67 jaar willen ze dat je bent, voordat ze jou met rust laten, dat je met pensioen gaat doen. Dus wat ga jij doen? Je hebt 2 keuzes. Of je gaat in deze circulatie blijven, je gaat doen wat je toch Nederland voor ons wil, waarvoor wij worden opgeleid op school. Wij worden opgeleid om slaven te zijn. Gewoon straight, om te werken voor mensen. Ze leren ons niet op school van, je toch, wees een baas, word een baas, ga ondernemen, doe dit, ga je huiswerk op internet doen, ga de waarheid zoeken. Dat leren ze niet op school. We krijgen bullshit op deze school. Ja, ik zeg gewoon hoe het is, bullshit. Snap je, krijg je. Snap je? En ik wil niet in die circulatie van die mensen komen. Totaal niet. Ik wil gewoon op mezelf op een dag stabiel zijn. Financieel onafhankelijk. Dat ik, snap je, mijn mensen alles kan geven. En wat belangrijk voor mij is, ik wil monopolie creëren. Dus dat het geld binnen de familie en de je weet toch, binnen je familie, je vrienden blijft. Snap je? Dat wil ik, man. Als ik dat over 5 jaar kan bereiken, dan is het mooiste, man. Zeker. Wat noem jij je familie? Hoe groot is je familie? Je hebt ook familieleden. Vooral bij Antillianen, als ik het mag zeggen. Ja. En families. Die spelen families. Ja, precies. Maar kijk, broer, je zegt gewoon wat jij zegt is gewoon echt 1000, snap je? Kijk, mijn familie, de mensen weten wie mijn familie is, snap je? Want ik heb genoeg neven die ik geen als familie zie, snap je? Er zijn genoeg neven die ik geen aankijk, tantes die ik geen aankijk, ooms, je weet toch, die ik zelf zou willen, snap je? Gewoon straight, snap je? Ik zou hun nek willen breken als ik hun in mijn handen krijg, snap je? En je weet toch, broers van mijn vader, dus als ik een paar van, ik ben gewoon straight, snap je wat ik bedoel? Snap je? Gewoon straight, snap je? Dat is geen familie, snap je? Familie zijn de mensen die loyaal naar mij zijn, snap je? Waar ik ook die klaar voor je sta, snap je? Die er echt voor je zijn in de tijd dat je nodig hebt. Dat is jouw familie, snap je? Je familie kies je zelf. Je weet toch, je hoort die gezegden vaker. Vroeger lachte ik erom, maar nu niet meer. Snap je? Je familie kies je echt zelf, snap je? Je mensen, je hebt dat zelf in de hand, snap je wat ik bedoel? Dus ja, mijn familie weet, je weet toch, ze weten wie ze zijn, sowieso. Sowieso mijn broers, mijn zussen, allemaal, je weet toch, ik hou dood van jullie. Je weet, ik doe alles voor jullie, je weet toch. Toen ik klein was, hebben hun ook alles voor mij gedaan, snap je? Ben je de jongste? Ja man, ik ben de jongste, snap je? Van de? Van de 4. Van de 4. Ja, en dan van mijn vaders kant, je weet toch, zijn er nog 4, 3. Snap je, maar bij mijn broer van mijn vaders kant en mijn zus van mijn vaders kant heb ik gewoon goed contact, snap je? En zo nu, ik hou van jullie. Mijn broer van mijn vaders kant is wel overleden, je weet toch? Maar hij was eigenlijk gewoon, je moet zo denken, hij is de enige zoon van mijn vader die ook gewoon mijn moeder als, je weet toch, als een tweede moeder zag. Snap je wat ik bedoel? Het was gewoon zo, hij was zo vaak bij ons gewoon, je weet toch wat ik bedoel? En ja, voor de rest eigenlijk, met de anderen, ik ken ze niet echt of wat dan ook, snap ik bedoel? En als ik ze ooit zou mogen leren kennen, weet je, ze hebben me nooit wat misdaan. Ik zou er altijd open, ik zou altijd open voor staan om nieuwe familie te leren kennen, want dat is gewoon mooi, snap ik bedoel? En misschien pakt het uiteindelijk niet uit zoals het moet, want mensen, je weet hoe mensen zijn, ik denk, het is familie, dit en uiteindelijk zijn pakt dat mensen, vooral bij ons Antillianen. Je weet al, de naaien, je weet al, je eigen familie naait je in je rug dan. Dat kan gebeuren, maar als het goed gaat met je, dan maar ja, precies, maar je moet het wel een gokje geven, snap je? Ik zal nooit nee tegen familie zeggen, snap je? Die mij zou willen leren worden. Nee man, kom erbij, laten we lekker met z'n allen één worden. Dat is het mooiste wat er is. Lekker. Zeker. Kan je anderen motiveren? Tuurlijk. Laten we zo beginnen. Mensen die bezig zijn maar willen gaan opgeven. Of tuurlijk kan ik zitten. Tuurlijk kan ik. Ik kan hun allemaal motiveren. Snap je, maar kijk, luister, de grootste, hoe noem je dat? Laat me dat zeggen, hoe moet ik dat nou zeggen?
Juist, luister, betekenis van niet opgeven zit hier voor je, dat ben ik. Eldrik Gijsberta. Ja, doe je huiswerk. Betekenis van niet opgeven ben ik. Ja, waarom zeg ik dat tegen jullie? Omdat ik ben door al die shit ook heen gegaan, snap ik bedoel? En ik ben nog steeds aan het grinden voor mijn carrière, wat dan ook, snap je? En ik heb nooit opgegeven, snap je? Maar ik ben altijd doorgegaan, snap je? Altijd met alles wat ik doe, snap ik bedoel? Ik heb nooit mijn kopje laten vallen of wat dan ook, snap je? Tot de dag van vandaag, snap ik, ben nog steeds aan het strijden voor wat ik wil, snap je? Maar buiten dat, geloof in jezelf. Laat niemand je niks wijsmaken dat je niet kan, snap je? Op het moment dat je dat gelooft, dan ga je nooit redden of bereiken wat je wilt bereiken. Je gaat alleen hetgene bereiken. Weet je, als je elke dag opstaat en in de spiegel zegt en tegen jezelf zegt wat je wilt bereiken. Je weet toch, en ook daarop gaat focussen en het doet. Desnoods schrijf je het op een blaadje, plak het op je muur wanneer je opstaat. Dat je er gelijk mee wordt geconfronteerd. Dat je naar de spiegel gaat, dan met jezelf begint te praten. Ja. Mensen denken soms die dingen dat je gek bent. Maar dat zijn de dingen waardoor veel mensen succesvol zijn geworden. Niemand je niks wijsmaken. Dan ga je komen waar je moet komen, man. Je weet toch? En als dat je nog steeds niet motiveert, dan kan ik je eerlijk zeggen, dan weet ik het niet. Snap je wat ik bedoel? Want je moet in jezelf geloven. Dat is gewoon heel die ding. Snap je? Niemand kan je motiveren. Snap je? Hetzelfde stoppen met roken. Mensen kunnen je zeggen, je moet stoppen met roken, dit, dat. Maar op het moment dat je zelf niet klaar voor bent of niet, dan ga je dat niet doen. Dus dat is gewoon die ding. Geloof in jezelf en doe wat je moet doen. Laat niemand je zeggen dat je niks kan. Snap je wat ik bedoel? En volg gewoon je eigen advies op. Je gevoel is belangrijk. Maar die andere vraag heb je ook al beantwoord. Ik bedoel de vraag van mensen die misschien niks doen omdat ze denken dat ze niks kunnen. Oh. Om die op te laten staan. Lantariba. Ja, doen. Kijk, weet je, voor die mensen heb ik ook wel een bericht. Kijk, gewoon straight. Kijk, medelijden gaat jou niks brengen. Snap je wat ik bedoel? Het klinkt hard en grof wat ik nu zeg. Maar medelijden met jezelf hebben gaat je alleen dieper de put in laten gaan. Snap je wat ik bedoel? Omdat je gaat, je weet toch, je gaat jezelf zielig vinden, dit, dat. Je gaat hopen dat mensen je zielig zouden vinden. En kijk, luister, dat is het gedeelte van leven 2019. Niemand vindt niemand zielig meer. Snap je wat ik bedoel? Snap je? Iedereen is wakker geworden. Iedereen, je weet toch, die ziet hoe de situatie, je weet toch, hoe de gemeenschap, je weet toch, hoe de maatschappij begint te werken. Snap je? We leven in een, je weet toch, in een egoïstische maatschappij. Het is gewoon zo, snap je? Dus hoezo zou je medelijden met jezelf gaan hebben en jezelf gaan straffen van ik kan niks. Snap je wat ik bedoel? Iedereen kan wat doen, snap je? Je moet het gewoon doen. Snap je? Begin bijvoorbeeld met wat vind je leuk, snap je? En als je dat leuk vindt, snap je? Gewoon doen. Hoe je het gaat doen, hoe je moet beginnen, dat is de vraag voor iedereen. Ik denk ook misschien voor deze boys toen ze met dit begonnen van hoe gaan we het doen? Dat heeft iedereen, maar je moet het doen. Wanneer je het doet, gaat het proces lopen, snap je? Daarom zitten die boys nu hier met mij. Snap je? En ik met hun. Dus boys, zeg het nogmaals, Eldrik heeft gesproken mensen. Ja, ik denk dat we niks meer hoeven toe te voegen. Nee, of kunnen toevoegen. Dan kan je informatie keer met de keer. Als je me één vraag, je ziet al, als je me één vraag stelt, ik blijf ja, maar je bent ook duidelijk. Je bent duidelijk wat je wilt zeggen. Ja toch. Je motivatie is gewoon duidelijk. Ik denk, er valt niks meer te zeggen daarover. Ja man, ik doe dat expres, weet je waarom? Zodat ze zien dat wij Antillianen, je weet toch, ver van dom zijn. Ja. Kijk, wanneer iemand jou een vraag stelt, kan je gelijk een antwoord geven op hetgene, je kan ook gelijk antwoord geven op hetgene wat daarop aansluit, wat hij daarna zou kunnen vragen. Ja. Dat is wat ik doe meestal, snap ik bedoel? We zijn geen lolo's. Curaçao. Bampami. Strong. Ja man. Ja, sowieso man. Ja man. Wat kunnen we nog meer zeggen? Je weet toch, het is er man. Waar kunnen mensen je checken allemaal man? Wat wil je dat mensen gaan volgen? Je weet toch, ga mijn YouTube kanaal volgen alsjeblieft. Je weet toch, doe lief, ja? Dan kan ik jou een tikje zeggen. Bam. Toch? Eldrik Gijsberta is mijn YouTube kanaal gewoon. Op Spotify heet ik E.G. hoofdletters EG. Staat voor Eldrik Gijsberta, is mijn artiestennaam. Je weet toch? Of check me anders op Big Star. Je weet toch? Instagram. Eldrik. Instagram. De vorige informatie hebben jullie al gehad, snap je? En sowieso, de mensen die mij volgen op Facebook of wat dan ook, die weten wel van ik ben met bepaalde dingen bezig. Ik ga genoeg loslaten voor jullie, snap ik bedoel? En hopelijk kan ik een keer naar Curaçao komen. Zeg, al niet naar binnen, je weet toch? Wordt tijd. Ik gooi shots naar Curaçao. Zeg, laat me bien, boek me. Nee, maar ik ga sowieso wel december met mijn moeder daar naartoe, dat komt wel goed. Nice man. Ja, man. Ik wil ook nog één ding zeggen. SO naar alle Antillianen, je weet toch, ik hou voor jullie allemaal. Je weet toch? Zoals ik net zei, we hebben allemaal onze slechte eigenschappen. Je weet toch, Paronalaga, Ekoi, Basakaba, Banoscar of Kitonoscar, Sigi Bai. Check. Ik praat ook slecht Antilliaanse, pero met de Sigi Bai.
Duidelijke woorden, duidelijke woorden. Ja, man, Nee, ja, maar man. al zijn gegevens komen in de beschrijving. Insta, Facebook, kunnen jullie hem volgen. En ja, vergeet vooral niet ons ook te volgen. YouTube, Instagram en Facebook. Abonneren mensen, abonneren. Abonneren. Wat hij zegt maar, ik heb Ja, ook een man. beetje ching nodig. Channel, abonneren. Abonneren, Kijk, man. het zou mooi zijn als de Antilliaanse gemeenschap deze boys nu zouden steunen. Deze boys zijn met een project bezig om de Antilliaanse gemeenschap goed naar buiten te brengen, snap je? Dus kijk, als al wij Antillianen, snap je, op deze boys gaan abonneren, snap je? Dan brengen wij weer 2 succesvolle Antillianen naar boven, snap je? Die veel meer voor Antillianen kunnen betekenen uiteindelijk. En dat ze ook zien dat wij Antillianen meer kunnen bereiken. Maar wat we dan laten zien is dat we niet alleen maar tegen elkaar zijn. Want dat denken veel mensen. Dat Antillianen alleen maar tegen elkaar zijn. Maar dat gebeurt vanwege materiaal, je weet toch, materiaal en al die dingen. Terwijl als wij antis, geloof mij Rumanga, si nos Antillianos ser nos man, ser nos kabir, bira dan gaan wij zoveel kunnen bereiken. Dus laten we hier een begin maken. Ja, man. Ja, no. Dus abonneer op deze boys hun kanaal allemaal, man. Lekker, man. Liefde. Ja mensen, ja, ik weet niet eens meer te zeggen. Ja, zeg alles nog wat. Ga volgen, volgen, man. nu. Ik ben Dio. En ik ben Sontje, maar... Wie is de naam weer? Nee, ik wou nog wat zeggen, daarom. Ik wou zeggen, ga Eldrik volgen. Love, want man. ik ga hem Hey, dwingen om jullie een datum te geven voor zijn nieuwe track. Oké, weet je wat ik met jou afspreek? Ik ga wat met jou afspreken. Wij gaan nu een datum samen afspreken. Ja? Ja, is goed. Ik beloof het jou dat ik dat met jou nu afspreek. Ja? En dan gaan we iets droppen. Met Is goed. clip erbij. Ik ga iets droppen. Is Dus- goed. Het komt, het komt. Ik weet niet Het van komt. jullie, maar ik wil alleen maar Antilliaans eten, man. Ik kom, tante. Ik ben tante van Eldrik. Ik kom, niet te ping. Prima, dat ben je Pavo. Dit is goed, man. Pecomina. Zij per comida. Eerst precies. Zij per comida kaartje. En mensen, peace out. Broeders, man. Rustig, man.